Hartelijk welkom met allen vanmorgen in deze plechtige Eucharistieviering, waar we het zilveren Priesterfeest vieren van pater Hans Vossenaar. De tekst op de omslag van het boekje luidt: Mijn leer komt niet van mijzelf, maar van hem die mij gezonden heeft. Een citaat uit de toespraak van Jezus, waarin hij zich rechtvaardigt tegenover zijn critici om de woorden die hij in Gods naam spreekt en de daden die hij verricht. In hem kwam immers Gods liefde ten volle aan het licht. Hem mogen wij daarom navolgen, in ons eigen leven, in ons werken, als priester, als gelovige, als vrijwilliger in de parochiegemeenschap. Deze tekst stond centraal in de wijdingsplechtigheid op 31 mei 1986, toen pastor Hans Vossenaar in de Sint-Halvaartskerk in Oslo werd gewijd. Aanstaande dinsdag, precies 25 jaar geleden, vieren het vandaag. En de tekening op de voorkant is ook naar aanleiding van die wijding gemaakt. Op de eerste plaats daarom welkom aan jou als jubilaris. Ik denk dat het niet vaak voorgekomen is dat je uitdrukkelijk welkom wordt geheten. Meestal moet jij dat zelf doen. Vandaag heten we jou welkom, ook al ben je de eerste voorganger in deze viering. Welkom aan je zus en zwager, je familie, je vrienden en je confraters. En namens hen gaat pater Piet Krachtwijk mee voor. A special welcome to our guest from Norway. I'm sure that Father Hans really appreciates your visit to Nuenen and that you will join us in this jubilee. Welkom aan je mede-parochianen van de pastorale eenheid Heilig Kruis, aan alle vrijwilligers van de parochies van Nuenen, Gerle en Nederwetten. Ook een welkom aan je collega's van de zorginstellingen waar je aan verbonden was, het Sint-Anna ziekenhuis in Geldrop, Dia Koppens en Tony de Mulder en je vroegere collega dominee Henk Rams. Nu ben je verbonden aan de Archibel en het hospice, de regenboog, daarom gaat Betty Morel mee voor. Welkom aan je collega's hier uit Nuenen, Paul ten Hagge en Stef Kuipers. De collega's en gemeenteleden van de protestantse gemeente in Nuenen, dominee Christine Trouwen. De kerkelijke Pieter Vlag zal later aansluiten en dat geldt ook voor pastor Frederik Groot. Op deze feestdag, beste Hans, wil ik je danken voor de samenwerking die we opgebouwd hebben hier in Nuenen en ook naar Gerle en Nederwetten toe. Samen met pastor Frederik Groot en nu bijna ook een jaar samen met jou, Paul. Hans, jij verstaat de kunst mensen in hun waarde te laten. Dat doe je in pastorale contacten, zodat mensen kunnen groeien in hun geloven of levensovertuiging. Je doet het ook naar vrijwilligers toe. Mede door die houding hebben wij in onze parochies veel vrouwen en mannen die zich inzetten voor hun geloofsgemeenschap ter plaatse. Door dat werken kunnen zij zich ontwikkelen als mens en als geloven. Maar je hebt diezelfde houding ook naar ons als jouw collega's. Ook al ben je als pastoor de eerstverantwoordelijke, je weet die verantwoordelijkheid te delen met anderen, zodat wij samen staan voor deze parochies en ons voluit daarvoor inzetten. Daar past een oprecht woord van dank bij. Dank voor jouw collegialiteit, jouw pastoraat, jouw vriendschap hier in ons midden. Het parochiebestuur wil die dank onderstrepen door 2 kasuifels aan te schaffen voor deze kerk in de liturgische kleuren wit en groen, de kleuren die we het meest gebruiken, zodat jij nog beter voor kunt gaan, nog beter, als wij hier samenkomen in deze kerk. Hans van harte.
Ik denk dat is een apostol.